Mannen hebben de tegen, vrouwen hebben de schelen. Mannen worden geboren met het wapen, vrouwen zijn soms schapen. Een klap op hun billen, soms zijn vrouwen zuur. Met je rug tegen de muur, machteloos zijn. Mannen hebben het recht, vrouwen hebben het aanrecht. De waarheid ligt in het midden, daarom je moet harder bidden. Mannen zijn gevers, vrouwen zijn neems. Als jij Jan Beers heet je zoon Bo Beers. De helmoed, grote verhaalmoed, die vader is een groen. Geef mijn zoon een dikke zoen. Wat is belangrijk in je leven? Eén ding, ik gedij het beste in mijn leven. Ik kan de brand wel blussen, ik heb 2 mooie zussen. Jullie zijn al zo oud, net zo oud als het mout in de bier. Soms en vaak interesseert het leven mij geen zier. Ik heb al 50 jaar van mijn leven gezien, geef mezelf een 10. Als ik 1 euro heb verdiend, wordt mijn vader op zijn sterfbed bediend. Hij lust ik graag een rode wijn, maar bier op wijn is voor mij wel een vaak ruzie. Maar ik ga voor de muziek. Jij dacht, ik ben gek, maar jou ik vergoed je bek. Je bent al jaren dood. De eerste dood is anders dan brood. Het leven is eten of gegeten worden. Ik ben niet geworden wat je dacht, maar ieder zijn eigen kracht. Allemaal samen en dan zei ik amen. Iedereen op de pot, goed en God. Ik zag een mooie pauw, soms ben ik in de rouw. Als je een sigaret of check niet aansteekt is het burn. En jij pa staat bij mijn moeder in de tuin in een urn. Ik ben soms wel een vlek, maar toch ga ik regelmatig naar de kerk. Het leven is niet altijd even goed, maar ik houd ondanks alles goede moed. Goed naar God, Helmoet Schuster.